We zijn er dan uit, jongens. Ja, we zijn er dan. Het is heel vol. Ik kan er echt niks aan doen. Het is echt een lust van tegen. Echt super mooi. En dit water weer, wat wil je dan meer? Deze vind ik echt heel mooi. Heel lekker peerwang? Oké. Ja. Hou weer 100 in je schat. Kom maar, orenmees. Goedemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Waar zijn we heen? We gingen naar de versierde wijn in Eijen. Want in Eijen bent toch echt wel de allervetste, grutste versierde wijn die er binnen. En ja, mijn hartje werd er altijd wel warm van. Ik vind het altijd machtig mooi. Lois is er, tante Fina. En tante Ilse gaat mij, en Famke en Beppe. Dus ja, ik ben heel benieuwd hoe die wijn eruit ziet. Oh, Mijelme, zo die direct weg. Ik denk dat die om werk is. Denk ik. Maar ja, ze steken er altijd heel veel tijd, energie en yield in de wijn. Dus ja, we zullen eens even zien wat ze er in Eijen van maken gaan. We gaan op naar Eijen, naar de versierde wijn. Hast je zin in, Hilda? Ja. Ik ben heel nieuwsgierig. Zullen we even zien? Ik ben al heel vol keer op mijn been. Nou, dan weer de eerste wijn al. Dit is mooi. Wat heb je? Een sprookjesjulp. Kom je thuis, zit er een heks op de bank. Nou, ik wil wat. Een sprookjesjulp. Oeh, de vikingen. Send upon the prow. Wow, mooi. Steady course to the haven. Wauw, dit is echt vet. Dit is echt cool, ja. Zo'n beetje spannende muziek, hè? Maar mooi, heel mooi met al die vikingen heen. Er staat maar een boot op het dik. Het kuierenbosk. Dit bos kuiert zelfs. Dat is mooi. Oh, geweldig. Dat is mooi, toch? Prachtig. Ja, dat is toch leuk? Dit bos kuiert ik hem zelf. Ik kan gewoon stil blijven. Kijk wat. Oh ja, dan ben je hem. Die ben hem komt wat laat. Wat functies doe ik bij hem? Ik ben jou het ben. Oeh, dit is Mario. Dat wie Lois ik toch? Mario. Maar dit? Super Mario. Ja, ik verdomme nou Lois is er. Love is a burning fire, 'cause then the flames grow high. Don't let it. Volgens mij ben ik hier de attractie. Dus alles oplopen. Oh, die is vet. Wauw, mooi. Die is mooi. De Space Hunters. Machtig. Wauw. Heel mooi. Oh, wauw. Wat ben je mooi? Oh! Dat is lekker. Dankjewel, Roodkapje. Dankjewel, Roodkapje. Nou, we zijn even naar de andere kant van de digi, want de zin is zo fel. Kunnen we even de andere kant op zetten? Dat is iets beter. Oh, dat is echt mooi. Mooi, hè? Is het mooi? Wauw. Mooi, hè? Oh ja, Machtig.
een beetje spannend. Ilse zei, wat zei dus nog heel wat mensen al hier en wat ben je hard? Ja, ja. Ja joh, wie ben jij jeugd meer? Wat een kabaal, wat een Deze vind ik echt heel mooi. Nog een joekel. Dit is grap. Alder. Wow. Heel mooi. De heksen van Eijem. Mooi jurkje. Wat een wijn, hè? Vet vol. We zijn er dan uit, jongens. Ja, we zijn er dan uit. Ik ben heel vol, hè. Ik heb er echt niks aan doen. Het is echt een lust van tegen. Echt super mooi. En dit water, wat wil je dan meer? Allemachtig. Wat een prutte wijn en wat een kabaal. Allemachtig. En ja, echt kun je doorzien dat er een prutte tiert en energie stutsen is. Dat is toch wel mooi, hè? Machtig. Het leeft hier echt. Super mooi. Nou, we binnen weer thuis. Vlag. Ja, naar je vlag. We binnen weer thuis. Ik wil mijn eerbel. Ja, Ilde had de eerbel nog op. Nou ja, de eerklep. Ik ben van Famke. Die bin van Famke. Ja, maar wanneer we brengen, hè? Ja. Ja. Het was echt super mooi. Ilde moet nog wel aan eerst even een koes gedaan. En dan is zaak aan. Ik wil weer uit school. Als we dan even zien hoe wat. We gaan naar een hoes. Nee, doe maar eens net meteen op de trampoline. We gaan even koesen. Mam, Ja? mag ik nog even op trampoline? Nee, vermid je even, oké? Eerst een koesje doen. Nou, zaak is weer uit squallen. En Ildo is weer wekker. En we hadden een cadeautje van Ruben. Ildo had nog een mooi kleurplaat van Ruben maken. En we moeten even wat bij de buurt losbrengen. Dus we doen even een rondje dwarp. Eerst even een big helly voor de beestjes. Goedemiddag. En we moeten voor de pietjes, voor de geintjes en voor de klintjes gaan. Al hierin. Ja. Best er blij, maar Hilda, voor alle beestjes wat? Best het er maar eens? Die Marco. Die we nog een cadeautje brengen bij Ruben. Nou, dit even naar Ruben. Dat mooie monstercreatie. Kom maar, jullie. Neem maar mij. Voor Ruben. En een bosje bloemen. Lekker, lekker. Ja, alsjeblieft. De volgende was mij haar. Zit daar tegenbij. Op mijn derde een stukje. Ja, wat deed ik daarheen? Nou, zaken zullen aan Fabius Hoes wil de rest op een fiets dan. Ik zei, dat ken ik wel van hetzelfde. Hè? Dus ik was zo snel. Dus de 4. Goed zo, jongen. Dus dan maak ik het hier de rest klaar. Ben je nou, krijg ik wat. Was nog een eentje, tank? Nee, joh, wel een doet hij echt nog. Ja, zo.
En dit Dit is die toch? Was nog eentje. Ja? Ik werk een kaartje uit. Is dat kaartje dan? Ja. Oh. Hoe heet er dan ik? Heel goed. Had ik net zien, had ik net checkt. Kijk, je nou nog wat checken tot is goed is. Oh. Goed achter me, hoor. Oké. Ongeveer 15, dacht ik. 15. Hier lekker beerden? Oké. Die en die nog mee. Ja. Hou weer hoe het in schat. Kom maar, voor meisje. Krijg je zelf als pas voor jezelf. Net gek. We gaan even naar boerman Jan en boervrouw Ted, die met hier naar. En Jurjen en Akkie met hier naar. Zullen we dat doen? Dan kunnen we gewoon dat zaken de rest van de street op de fiets. Ja, en dan zal ik nog een theatertuin zien, want daar ben ze bij de eerste aanstalt, bij de eerste ding. We gaan voor het Rockabilly Fest. We beginnen al wat te bouwen voor het spul, dus even zien hoe het daar gaat. Jongens zullen er een ploegje komen echt op de bouw, maar nou weer in het vakken en dus haait en jij ook al wat dwangende. Dus even zien hoe het daar gaat. A few moments later. Maar misschien wordt werken, jongens. Het podium wordt wel weer op zijn plaklijn. Vak is al druk, want timmerien daarachter. Bergen op. Zullen we het biks achterin de golfkar smieten? Brengen we dat heen? Ja, heel volle hap met hem, voor alles weer wat. Kom je, gaan we naar de guides. Hey, ho, let's go. Bochtje. Wee. Dus even zien waar de telefoon onderwijs. Hoi, Famke. Hoe stik mij naar de beestjes? Wat gezellig. Nou, de 3 kleine... Oh, zullen we maar vooruit? Ik hier mijn achteruit, maar dan komen we er net, hè? 3 kleine kleutertjes, op naar de geitjes. Oh joh, ik mij rijden in de trein, de geitentrein. Ik heb mijn bed wat patatjes ophalen. Dat je net gek, patatjes. Oh joh, dat. Oh, lekker man. Was net mij rijden? Oh ja, wat dat daarheen. Kroep maar achterin. Nou, dan ben ik bepakt en bezakt. Ben we helemaal vol aan al je bandjes. Ja, kennen we? Ja, oké, let's go. Moet beet horen. Hoi jongens, we gaan naar eten van je. Bix, bix, bix. Hey. Nou jongens, van de morgen ben we naar de versierde wijnwest in Eijen. We zijn direct een prutten. We zijn zeker heel loerd. Heel loerd, hè? Ja. En van de middag hebben we in het dorp van al je dingen die een pakketje moesten bezwaren. Je bix halen je. Ja, leven. Ik ga uit. Ja, maar dat mij wel. Zit bovenop zijn bixbak. Zit het wel? Bovenop. Wat het dan net op steen. Ik denk dat het een trapje is, Famke, denk ik. Nou, en we hadden de beestjes even naar je bix gebracht. Die ben we heel tevreden. Wij zo'n zitten. Voelt het nou een leuke? Ja. Abo. Ja, ja. Zetten. Blauw, donker, hè. En via het net? Telefoon. Van op die tablet. Telefoon. Oh, wacht. Er steeds nog. Naar je chatvlog. Hoi. Hoi, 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 hoi.